En dan, het staat op de landkaart, dus dan is het zo. Dat dacht ook een Tibetaan toen hij tot zijn grote verbazing Tibet zag staan op een kaart in het paleis op de Dam. Ja, de kaart werd in 1655 gemaakt door de Nederlander Jacob van Campen. En kijk, hier straks zoomen we meer in, staat Tibet als zelfstandig land. En dat terwijl het door China altijd als provincie is gezien. Een provincie die nooit zelfstandig is geweest. Ja, nu heeft Tibet op deze oude kaart, je ziet dat linksonder, wel een stippellijntje. Geen harde lijn, maar goed, het sterkt de Tibetanen in hun strijd om onafhankelijk te zijn. Vandaag, op de dag van de Tibetaanse opstand, werd de kaart dan ook gebruikt om meer aandacht te vragen voor hun zaak. 67 years ago, the streets of Lhasa echoed with the footsteps of thousands of Tibetans who rose as one against the illegal occupation of our homeland Tibet. Ja, hierna werd de oude kaart onthuld. Best logisch dat ze hem gebruiken, want Nederlanders stonden in die tijd al bekend als erg goede cartografen. Degene die die kaart getekend heeft, dat was de Nederlandse Jacob van Campen. Deze meneer. Er zijn ook heel wat straten naar hem vernoemd. Hij was architect, kunstenaar en dus niet onverdienstelijk kaartentekenaar. En hij ontwierp ook dit gebouw, het Paleis op de Dam, waar de kaart met Tibet op de vloer ligt. In the beginning of the year when I went there for a visit and I was so surprised to see this huge beautiful world map plus also the clear mention of Tibet. Tibet is best wel een grote regio in het zuidwesten van China. Dus ligt tegen Nepal ligt het aan, met de hoofdstad Lhasa. Het is heel boeddhistisch. Het werd in de 13e eeuw overheerst door de Mongolen en vanaf de 17e eeuw door de Chinezen, die er toen nog niet zoveel te halen vonden. Het was niet zo belangrijk. Het was niet zo belangrijk. Okay. Tot 1950, toen kwam Mao van het rode boekje. Die vond, heel China moest één worden. Dus begon hij langzaamaan met het binnentrekken van Tibet in China. En niet zomaar binnentrekken? Het langzaamaan uitwissen van de identiteit eigenlijk van de Tibetanen. Hoewel het al meer dan 50 jaar geleden is dat China Tibet binnenviel, ontvluchten nog elke dag tientallen Tibetanen hun land. De regering en het parlement in ballingschap probeert in Dharamsala de Tibetaanse cultuur te bewaren. Maar bovenal is Dharamsala de plaats van waaruit de Dalai Lama probeert zijn land terug te krijgen. What does it say to you? So, you see, it's so important for us Tibetans to be seen in the world. China also tries to eradicate Tibet from the history books and also from such maps, they say. And to see this map and to know that since 1655, Tibet is in Amsterdam means a lot for the 1,000 Tibetans who live here in the city here. Ze hopen met de kaart van Jacob van Campen aan te tonen dat Tibet al lang een soeverein land was. Maar ook zij weten dat China steeds meer onderdrukt. Ik denk dat het heel lastig wordt voor de Tibetanen. Ondanks die kaart. Ondanks die kaart. En dan wat je maakt moet niet alleen